Een klein liefdesliedje. Oeh, wat een leuk liedje zeg. Ik wil het voor Caper spelen. Ik schrijf een liedje. Huh? Ik vraag me af waar Caper is. Oh, wat heb ik zin om lekkere dingen te ruiken. Aardbeien en zonlicht. IJsjes. Ah! In ieder lied zit een drum solo. Bessen en vanille. Bessen en vanille. Ik zeg chocola. Ja, chocola. Chocola. Ja, doe mij maar na. Doorn. Hey, Caper. Waar was je nou? Wat zeg je allemaal? Een dutje? Oh, sorry. Dat wist ik niet. Ik zorg ervoor dat dit het lekkerste dutje ooit wordt. Dit vraagt om een slaapliedje. Caper is zo lief. Ze is zo lief. Te veel bladeren. Felicity en Flix zullen smullen van onze wortelschotel. En van onze heerlijke worteltaart. Njam, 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 njam. Kijk! Oh nee, waar zijn al onze worteltjes heen? De nieuwe oogst zal pas over een paar weken klaar zijn. Oh, ik weet het niet, Twist. Wat moeten we nu toch met al die blaadjes, Flik? Wauw. Nou, wordt het je te veel? Doe er iets leuks mee. Ja, dat was fijn. Maar we moeten deze blaadjes nog steeds opruimen. Felicity, Flik, we moeten het etentje vanavond afzeggen. Het lijkt erop dat deze dag niet voor iedereen zo geweldig verloopt. Huh? Wij hebben zoveel blaadjes en weten niet wat we ermee moeten. Ik heb de perfecte oplossing voor jou en mijn problemen. Compost! Er gaat niets boven natte blaadjes als je iets goed wil laten groeien. Maar het duurt nog ontzettend lang voordat de groenten volgroeid zijn. Ik denk dat we nog steeds niks te eten hebben vanavond. Het spijt me dat ik iedereen teleur heb gesteld. Arme Bree. Oh, waarom ben ik daar niet opgekomen? Door wat magie zal ze zich beter voelen. Wauw, die compost heeft echt geholpen. Ik had niet gedacht dat mijn worteltjes zo snel zouden groeien. Laten we gaan eten. Het perfecte plaatje. Ik vind het een geweldig idee dat je mij in actie wil schilderen, Flik. Zie ik er zo avontuurlijker uit? Of juist zo? Oh, ik weet nog iets veel avontuurlijkers. Weet je nog toen we dat koraal hebben gesnorkeld? We hebben uren gezwommen. We vonden nog dagen zand in onze vacht. En we zagen zoveel vissen, grote en kleine. Oh, weet je nog die keer dat we op pad gingen en dat we naar de bergen? En we klommen en klommen en klommen en we gingen met de parachute. Weet je nog? We sprongen van de Craggyberg en zweefden naar beneden. Het uitzicht was schitterend. We voelden ons als vogeltjes die door de lucht zweefden. Dat was een geweldig avontuur. Oeh, ik heb nog een beter idee. Ik ga boogschieten. Nee, schermen. Oh, weet je wat misschien nog beter is? Laat eens kijken. Het is geweldig. Het is waar. Net als ik. Ja. Groene tong, blauwe tong. Oké, je mag naar huis, meneer de Specht. Misschien kun je beter even een tijdje niet in bomen hakken. Nou, Sprint. Tijd om te sluiten. Nee, niks hoor. Waarom ga jij dit niet alvast schoonmaken? Oké. Ik wil Sprint niet ongerust maken, maar een felgele tong kan niet goed zijn. Tanden, tenen, torso, tongen. Oh nee, niet goed. Helemaal niet goed. Oeps. Wat ben ik onhandig. Kijk, een ruimteschip. Dat had ik me vast ingebeeld. Kun jij er wat nieuwe watjes in doen? Oh nee. Onmiddellijk behandelen bij een felgroene tong. Oh nee, dat is nog erger. Raak niet in paniek tenzij de groene tong verandert naar... blauw. Oh nee, toch? Kijk wat ik al. Oh, dus daarom had je tong al die verschillende kleuren. Aha. Ik was zo ongerust. Ik dacht dat je ziek was. Veel te veel lollies, hè? Kijk eens goed. Ik ben gek op ochtendwandelingen. Er valt zoveel te zien. Natuurlijk was dat de bedoeling, Sprint. Oeh, kijk, een maagdenpalm. Wauw. Kijk eens heel goed, dan krijg je een grote verrassing. Het is geen blad. Kijk eens heel goed. Kijk eens wat we ontdekken als we wat beter om ons heen kijken. Een wedstrijdje? Natuurlijk, Sprint. Modeflap. De chique snavelboutique is voor vandaag officieel gesloten. Dus je hebt tijd om je liedje te oefenen voor je grote concert van vanavond. Laten we beginnen. Dat verstond ik niet, Flap. Flap, ben je zenuwachtig voor het optreden van vanavond? Iedereen krijgt wel een keertje plankenkoorts in zijn leven. Zelfs ik. En je weet wat er gebeurt als ik zenuwachtig word. La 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 la! La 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 la! Ik weet wat. We gaan samen iets moois voor je uitzoeken, zodat mijn bestie meer zelfvertrouwen krijgt. Het is tijd voor iets stijlvols! Stijlvols? Nee, al die dingen staan je niet. Maar er is nog één ding dat ik wil proberen. Domme ik. Ik weet niet wat ik in mijn hoofd had. Je bent helemaal perfect zoals je bent. Ja? Aha, je hoeft nergens zenuwachtig voor te zijn. La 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 la. Alsjeblieft. Dank je. Woehoe! Wat hebben wij een geluk. Wij mogen op de ijskoolwagen letten terwijl de pinguïns naar de jaarlijkse waggelrace gaan in Rosenwood. Wortel guave, mijn lievelings. Oh, wacht, we moeten juist ijsjes maken, niet opeten. Boei! Kijk eens wat ik heb gemaakt. Tadaa! Oh. Gesmolten. Nu hebben de pinguïns geen handeltje meer. Hé, waar wou je van me weer willen? Bedoel briljant idee. De machine blaast ijskoude wind helemaal vanuit Frozenwood. Oeh. Kom, het moet snel terug in de vriezer. Zo, de laatste. Het is ons gelukt. Wij zijn de beste. Wij hebben wel een beloning verdiend. IJsje?